Nou, hier zijn we dan in de opslag van de Stichting Oude Frieske Kerken. Zodat je moet zien, is hier van alles te vinden. Oude banken. En uw grootste collectie is Oude Frieske Kerkjes. Maken van lucifersprikjes. Dat springt er voor mij dadelijk wel uit. Ja. Het is prachtig om te zien, vooral maar als je in al een bij elkaar. Dan is het heel indrukwekkend. En hoe ben je hem daar aan gekomen? Wij hebben ze in 2002 gekregen na het sterren van de heer Jansen. Die had ze al in maken. En die had ze nagelaten naar de Stichting Oude Frieske Kerken. En waarom staan ze hier? Ja, eerst is ze skin en droeg. En het is wat moeilijk om ze te plak te krijgen ergens. Dus wij hebben ze in depot. Ja, je wilde wat mooi, dat is vanzelf het punt, neem ik aan. Ja, wij willen er heel graag wat mee. We laten ze zo nou en dan zien. Tijdens het kerkenpaard staan ze wel eens in de kerken. Ze zijn ook correct in Uitwellinger geweest. Dus ik wist weer van waarom komen. Nou, en ze zijn te linien. Ik heb begrepen dat hij die wel een jaar hier hoor in een kerkje. En dan werken er 40 uur in de week aan. Dat, ik neem het monnikenwerk, maar het is echt heel bijzonder dat hij zo lang achter elkaar daarmee aan de gang kan. Maar ik begrijp je hem dilemma wel. Want ook het station, ik vind het wel mooi. Ja, ze ben ik prachtig, ja. En wij vinden ze al heel mooi, maar ja, wij hebben ook zoiets van, wat doen we ermee? Maar er moeten toch wel mensen wezen die denken, ja, je kent wel wat mooi. Dat dacht ik eigenlijk ook wel. Misschien is het net bekend genoeg, ja? Dat zou ik kennen. Maar ze zijn te broeken en daar vregen we vanzelf wel wat het in ons tegen maakt. We willen graag dat ze dan wat reclame maken voor de stichting. Want waarom heb je hem reclame nodig? Nou, wij willen heel graag meer donateurs hebben zelf. Dus de stichting krijgt er elke keer meer kerken bij om te onderhouden. En er is altijd meer geld nodig dan. Ja, in deze kerk maar hem dus ik nog een keer onderhouden. Dus wat dat ook is. Ja, ze hebben wat onderhoud nodig, want de kist wil zien. Er gaat wel eens wat ouder. Ja. Deze hangt er nog bij, maar ze moet eigenlijk weer een beetje bijgeholpen worden, zo nou en dan.